soort mega grieper. Goh, krijg lekker doucht, maar dan is mijn shampoofles leeg. Dus ik gooi hem nou in de prullenbak, maar wat gebeurt er dan met mijn shampoofles? Als ik nou wien hier rondwasken ben en ik heb een shampoofles beet, hij is leeg. Wat dan? Dan gooi je hem in de prullenbak. Oké. En dan? Eerst de prullenbak werd een poeder eruit halen en dan eerst weer een poeder in. En dan gooi je die poeder in de container. Ja, dan zetten we hem bij de diekdeel. En dan wordt het ophellen. En dan daarna gaat hij naar de vuilnisauto ding. En dan? Ja, dat weet ik niet. Oké. Nee, een soort, ja, ik weet even niet meer hoe het neemt, een soort afvalplaat of zo. Hij gaat eerst in de prullenbak, dan wordt hij opgehaald. Denk je dat ik erachter kan komen wat het precies is, wat hij allemaal doet? Ik denk het wel. Volgens mij in heel Nederland hebben ze een paar plekken waar ze je laten zien wat er gebeurt met de afval en hoe het gerecycled wordt en hoe niet. Oké. Dan moet ik daar maar heen. Dus heb ik mijn lege shampoofles in de prullenbak gegooid. En als het goed is, is er nou bij de afvalverwerker van Friesland omrin. En ik ben hier nou mooi. Ziet ze? Ja. Klopt het dat hier ergens mijn shampoofles is? Als die shampoofles in de recyclingkamer is, dan is er nou wat het goed is, kijk in de bunkerstraat. Oké. Hier komen zo'n 24 ouders per dag die hier hun kliko of hun afval legen. En daar zit die fles misschien wel gek tussen. 24 ouders. 24 ouders. Oh. Daar wil ze nou net staan, denk ik. Tja, daar leider. En hoe zorg je bij omrunder ervoor dat groenteafval bij de groente komt en plastic bij de plastic? Nou, wij hebben hier al hier achter u in de fabriek al hier verschillende soorten machines staan. Elke machine heeft zijn eigen functie. Dus een machine die helpt metaal eruit en er is een machine die helpt de plastic voetjes eruit. En zo hebben we al hier verschillende machines die al hier hun eigen taak hebben. En wat doe je dan met al dit afval? Wordt het dan ook wat nice? Ja, dit plastic al even wat hier is juist, dat gaat naar de fabriek hiernaast en dat wordt al even verwerken tot korrels. Maar die korrels kunnen weer naaie dingen maken, zoals die shampoofles. Oké. En ken dat in de toekomst ik maar alles? Nou, we willen eigenlijk naar een circulaire economie en dat houdt eigenlijk in dat er geen afval meer bestaat. Dus dan kunnen we eigenlijk al het afval maar we zo vol mogelijk recyclen. En dat met in de toekomst helemaal. Hier hebben we een soort grut compact afvalblok. Mooi het flesje. Nou, ik ga je nou ongeveer zien wat er tot zover met onze shampoofles gebeurt. Alleen wat er uiteindelijk nog van maken wordt, dan is toch even naar de fabriek hiernaast moeten. Want die verwerk je onze laatste stap van het plastic. Dus dan mag je daar even zien. Dit is het normale plastic. Ik maak nou zelf deze grauwe poeder hierin storten. Het lijkt wel een soort mega grieper. Ik druk nu op de groene knop en dan komt alles wat in de poeder zit hierin. Wow! Hier wordt het smolten, daar is een hele drukke zee en daar gaat het er dan met zo'n hele plastic en het roekt zwaar, verbrand plastic. Het plastic is dus direct door de zee gekomen en nu willen we opnieuw korrels van maken. Conclusie. Wat gebeurt er met mijn shampoofles? Hij gaat bij mij dus in de prullenbak, dan komt er op een vrachtauto en gaat er over lopende banden en hij wordt mooi griepers pakt. Maar uiteindelijk wordt het weer een nieuwe shampoofles. En ik heb gewoon een lietje om dat proces mooi werken. Dus dat is wel heel vet.
En dan zeg ik, vergeet net te liken, te abonneren en dan zie ik je volgende keer weer.